I'm just a face in the crowd. De gemeente Arnhem heeft meer dan 150.000 inwoners. Ieder heeft zijn eigen verhaal. Vraag hun naar hun dromen, hun herinneringen, die soms mooi, soms verdrietig zijn. Ik ben op een bankje in Arnhem. Ik heb jou uitgenodigd om met mij te praten. Ik zag jij bij ons op de redactie en ik herken jou van televisie. Wie ben jij? Ik ben Lisanne Hedder en ik ben een sit-down stand-up comedian. Een sit-down stand-up comedian? Ja. Nou, sit-down, dat is duidelijk. Je Ja. zit in een rolstoel. Ja. Wat heb je? Waardoor zit je in een rolstoel? Ik ben spastisch. En ik ben links en rechts deels verlamd. En daardoor kan ik niet lopen. Ik heb met de geboorte zuurstofgebrek gehad. Waardoor spieren niet goed ontwikkeld zijn. En daardoor krijg je spasme en dan kom je er zo bij te zitten. Ja, je zegt het heel lachend, maar Ja. dat moet toch wel echt voor jezelf wel echt iets zijn waar je mee moet leren dealen in je leven. of Nou niet? ja, het is soms best zwaar. Maar ja, ik kan niet bij de pakken neer gaan zitten. Ik zit al, dus dat is een beetje moeilijk. Maar ik zal liegen als ik zeg dat het meteen geaccepteerd is. Maar ja, door mijn comedy probeer ik daar ook wel te relativeren, zeg maar. Is het om jezelf echt ook dat podium te geven om ermee om te gaan? Of om andere mensen wat beter te leren kijken naar mensen in een rolstoel? In het begin was het vooral zo voor mezelf. Omdat ik, ja weet je, mensen maken heel veel gemene opmerkingen naar je. En dan moet je er maar mee leren dealen. En op een podium kun jij die opmerkingen maken. En kan jij het ijs breken. En nu probeer ik het vooral voor mezelf en voor de ander eventjes zeg maar een spiegel voor te houden. Dus het is niet zozeer voor mezelf dat ik daar door dat podium niet beter mee om kan gaan, maar ik kan nu mensen een spiegel voor houden. En ja, dus daar komt vooral gewoon om te lachen natuurlijk. Ja, Ja. maar wat zijn dan die gemene opmerkingen? Vind ik sowieso heel naar om te horen dat mensen zo in elkaar zitten. Ja, nou ja, als je dan bijvoorbeeld in de supermarkt staat en je vraagt, goh, kan je eventjes iets van mij pakken? Oh, kan je daar niet bij? Dan ga eens leren lopen. Zulke soort dingen. Of extreem gelovige mensen die dan denken dat je een straffe god bent. Of ja. Every day is so wonderful, and suddenly it's hard to breathe. Now and then I get insecure from all the pain. I'm so ashamed. Ja, als kind groei je ermee op. Ja. En volgens mij lijkt het ook dan alsof het zo hoort. Omdat Ja, ook andere totdat je kinderen... erachter Ja. komt. Totdat je erachter komt dat bijvoorbeeld vriendinnetjes wel geen hulp nodig hebben bij het aankleden. Of die kunnen gewoon weg. En die hoeven van tevoren niet zo heel veel te regelen, zeg maar. Als je gehandicapt bent, kom je sowieso in een soort van sneltreinvaart terecht, omdat je bent niet bezig met vriendjes krijgen of je bent niet bezig met wat wil ik laten worden, maar hoe accepteer ik die handicap? En hoe heb je dat geaccepteerd dan? Ik heb me erbij neergelegd. En dat is een beetje, ik weet niet of je dat helemaal kan accepteren, maar ik denk dat je het kunt accepteren door er grapjes over te maken of gewoon er niet zo spastisch over te doen, zoals ik het zelf altijd zeg. Want op het moment dat jij er heel moeilijk over gaat doen, en maak je het voor andere mensen ook weer moeilijk, waardoor zij er misschien anders tegenaan gaan kijken. Ja, je bent natuurlijk helemaal normaal. Laten we dat even voorop stellen. Nou, je hebt dat alleen een is fijn. lichamelijke beperking, maar verder ben je volledig gewoon geestelijk goed. Dat zou je denken, hè? Is dat niet zo dan? Dat is niet zo. Nee, ik heb wel fijn dat je het zegt trouwens, maar Ja, zo. top. Ja. Nee,
heb naast mijn lichamelijke handicap ook nog verschillende psychische aandoeningen, waaronder een borderline persoonlijkheidsstoornis. Oké. En ik ben eigenlijk, kort door de bocht gezegd, bang voor alles behalve voor op het podium staan. I am beautiful, no matter what they say. Words can't bring me down. I am beautiful in every single way. Yes, words can't bring me down. Oh, no. So don't you bring me down today. Maar borderline, daar moet ik eerlijk zeggen, hoor ik heel veel over en ik weet niet wat het precies is. Kan je de symptomen uit gaan leggen? Maar ik weet dan zelf ook niet zo goed wat het... Nee, maar wat ondervind je er zelf als meeste van last van dan? Nou, ik vind het heel moeilijk om mensen te vertrouwen. Ik denk heel erg zwart-wit. Of ik vind je heel leuk, en dat bedoel ik echt heel leuk. Of ik vind je echt een keer kut en dan wil ik je ook gewoon niet meer zien. Suïcidaal. Dat je gewoon eigenlijk dood wil en niet meer wil leven en het leven niet leuk vindt. En verlatingsangst is op het moment... Kijk, een eerste contact is heel leuk. We hebben het nu ook best gezellig, hoop ik. Ja. Maar als ik je langer zou kennen en jij zou erachter komen... Oké, zo werkt het in haar hoofd. En ik ga bijvoorbeeld om je geven... Dan wordt het al lastiger voor mij. Omdat ik dan heel erg ga rekening houden met... Oh, wat denkt ze wel niet van mij? Ben ik wel leuk genoeg? En dan worden wij misschien zo close... Dat ik bang ben omdat ik zo laag over mezelf denk... Ook een laag zelfbeeld hoort er namelijk ook bij... dat het zeg maar de verlatingsangst aanwakkert. Zeg maar. En zelfbeschadiging. En ja. Zelfbeschadiging hoort daar ook bij. Ja. Want eerlijk gezegd heb ik iets op je armen gezien. Dat hoort daarbij. Dan. Ja, dat hoort daarbij. Je kunt beter wat dat betreft naar die andere arm kijken, maar... Maar dat zelfbeschadiging is iets om... Wat ik dan gehoord heb, is om je innerlijke pijn niet te voelen... zodat je je buitenkant de pijn voelt, hè? Ja. Voor mij persoonlijk had het twee kanten. Of ik voelde heel veel door de heftige emoties en ik wilde dat niet voelen. Dus sneed ik. Of ik voelde juist helemaal niks. En ik dacht, oké, niemand houdt van mij, maar ik voel helemaal niks. Ik moet voelen, dus ik ga snijden. Ja. Voor mij allebei de uitwerking, zeg maar. En is die periode dan nu voor jou voorbij? Het is een stuk minder als dat het eerder altijd was. Eerder sneed ik echt... er zitten 7 dagen in een week, dus dan 4 dagen in de week of zo. Op zijn maximaal. En nu, ik vind nu dat ik ongeveer wel gestopt ben. Dus nu als het heel slecht gaat, dan komt het misschien 1 keer per half jaar voor. Ja. To all your friends, you're delirious, so consumed in all your doom, trying hard to fill the emptiness, the peace is gone, left the puzzle undone, and I go away. Voor je ouders dan? Ja. Hoe is het voor jouw ouders geweest om een kindje te krijgen zoals jij? En daarnaast dan, heb jij daar zelf een gevoel bij gehad of niet? Nee, en ik moet ook eerlijk zeggen dat ik ook totaal nu niet weet hoe ze daar nu tegenaan kijken. Maar ik weet wel dat ze in het begin echt dachten, oh, ze doet het voor de aandacht. En laat het in godsnaam ophouden, want dit is niet normaal. Dus of ze echt in de gaten hadden dat ik ongelukkig was en dat ik, dat weet ik niet. Maar volgens mij moet het, ik weet het niet precies, want ik doe het zelf, dus ik heb ook geen kinderen. Maar volgens mij moet het als ouder zijnde wel een schok zijn. Natuurlijk, als je erachter komt dat je dochter, scheermetjes gebruikt om de eigen huid open te snijden, zeg maar.
Ben je opgevoed met een vader en een moeder? Ja, ik ben opgevoed met een vader en moeder. En ik heb nog een geestelijk en lichamelijk gehandicapt broertje. En ik heb nog een oudere zus. Dus we hadden een redelijk normaal gezin. Alleen op mijn 13e ben ik uit huis gegaan om ook en zelfstandig te leren wonen. Met 13 al? Ja, Dat is wel heel jong. ja, maar wat ik net zei, dat begint al vrij vroeg. Want hoe eerder je erbij bent, hoe meer je nog dingen kunt leren en hoe zelfstandiger je kunt worden. Nee, maar het was vrij heftig wel. Ja. Want een paar jaar geleden heb ik jou gezien bij Holland's Got Talent. Ja. En is dat iets veranderd voor jou daarna? Nou ja, het heeft in die zin wat veranderd. Omdat ik had ook jezelf maar hebben gedaan. En dat was ook al een tv-ervaring waardoor je in een soort van achtbaan terechtkomt. Maar Holland's Got Talent was echt, nou, je doet aan zo'n programma mee en je denkt, oh, dat doe ik wel even. En we zien wel wat eruit komt en in één keer ben je een soort boegbeeld voor van alles en nog wat. En ja, het heeft in die zin wat veranderd dat ik zelfverzekerder ben geworden. Maar ja, mensen halen energie uit je. En dat geeft jou ook weer kracht om door te gaan. Dus ja. Beautiful, no matter what they say. Words can't bring you down. No, no. You are beautiful in every single way. Yes, words can't bring you down. Oh, no. So don't you bring me down today. En hoe ziet je leven er dan nu uit? Je woont in het dorp, hè? Ja. Zelfstandig, met hulp natuurlijk. Ja. Maar je treedt op of wat doe je? Ja, ik treed op. Comedy shows, 3 dagen in de week bijvoorbeeld. En ja, mensen gaan echt betalen om je te kunnen komen zien, zeg maar. En ik ben nu over mijn borderline een eigen voorstelling, die heb ik gemaakt. En die gaat binnenkort ook toeren door heel Nederland. En dan, ja, zo ziet mijn leven eruit. Ik ga van podium naar podium en ik doe wat ik leuk vind. Ben je wel eens boos? Omdat je zo geboren bent? Boos vind ik, ja, weet ik, nou ja, niet boos als in, oh wat is me aangedaan, maar wel boos in de zin van, ja maar, Waarom jij? nou dat ook niet, maar Oh. meer zo van, waarom moet ik het hiermee doen en waarom heb ik geen andere mogelijkheden? Het is niet zo van, oh ik ben boos en ik ben zielig, maar het is meer zo van, oké, dit zijn dus echt maar de middelen die ik heb. En vergeleken bij iemand anders, die heeft meer middelen, maar doet er eigenlijk minder mee. We are beautiful, no matter what they say. Yes, words won't bring us down. No. We are beautiful in every single way. Yes, words can bring us down. Toch sommige mensen krijgen wel een groot kruis, hè, om te dragen. Ja. Ja, dat klopt. Ja, en borderline en dat soort dingen. En dat wat ben ik trouwens ook vergeten te vertellen. Maar ik hoor ook stemmen in mijn hoofd. En ja, dus wat dat betreft, die zeggen ook wel eens tegen me, oké, rustig, alles komt goed. Kijk maar naar die ander. Of kijk maar even vooral niet, of zo. Dus het is, ja, de een heeft een groter kruis dan de ander. Maar uiteindelijk komt het op hetzelfde neer. We zijn allemaal mensen en we zijn allemaal een zoektocht naar het geluk aan het doen en wat je gelukkig maakt. En als je zo op je leven terugkijkt, hè, wat is dan het naarste of het verdrietigste wat je mee hebt gemaakt? Goddank ben ik nog maar 23. Maar ik denk wel, toen ik gediagnosticeerd werd met borderline, dat mijn leven wel redelijk instortte als in zo van, oké, ik heb nu allerlei etiketjes en dat wordt een therapie en dat wordt, ik moet ermee leren dealen. Ik denk, als je, dat wel het heftigste is. Ik bedoel, ik ben met deze handicap geboren en dit kwam er ook nog een keer bovenop, zeg maar. Het was nog niet genoeg, zo. Dat Nee, gevoel van, ja. nou, ik heb nog niet zat. Nee, Ja. dus ik denk dat dat wel het
verdrietigste moment is geweest. Ja. En het mooiste? Jeetje. Toen ik erachter kwam dat ik van mijn beperking mijn kracht kon maken. Wat je zeg maar terug kunt zien ook, is mijn auditie met Holland's Got Talent heeft zoveel losgemaakt en het heeft ook zoveel goeds gedaan. Dat ik denk dat dat wel, of het gelukkigste moment, ik hoop ooit nog een keer een vriendinnetje te krijgen. Dus ik hoop dat dat ook nog een van mijn gelukkigste momenten wordt. Don't you bring me down today. Oh, oh, oh. Yeah. Don't you bring me down today. En waar droom je van? Of wat wens je jezelf nog? Waar droom ik van? Een vriendin, zei je net? Ja. Ja. Heb je wel eens een relatie gehad? Ja, maar ik ben wat dat betreft geen relatiemateriaal. Ik heb namelijk, dat doe ik ook als grap in de show, maar het is echt waar. Dan spreek je zeg maar af, want ik heb een keer op Lexa gestaan. En dan spreek je zeg maar af en dan komen ze niet opdagen, weet je wel. Of dan heb je een eerste of een tweede date gehad en dan heb je het zeg maar heel leuk. En dan komt die handicap weer om de hoek. Omdat ze dan denkt, oh ja, dat kan je bijvoorbeeld niet. Of, oh ja, ik moet je helpen. Maar dat neemt niet weg dat er misschien ooit nog ergens... Dat zal vast wel. Ja, er is ik vast hoop iemand die het wel aan Ja. kan. Jij met haar en zij met jou. Ja. Dat moet toch? Ja, dat hoop ik. Ik vergelijk me altijd met de IKEA. Het past niet, maar het klopt wel. Dus ik hoop dat ik ergens nog als een soort IKEA-schroefje ooit nog een keer... ja. Nou, maar IKEA-kast kun je heel lang over doen. Maar inderdaad, dan staat hij wel, toch? Ja, precies. Dus dan is het voor het leven, zullen we dan maar Ja, denken. dat hoop ik wel. Dan hoop ik echt oprecht voor jou dat je een heel gelukkig leven krijgt met een vriendin. En uiteindelijk in Carré met je eigen show. Ja. Want ik neem een petje voor je af hoe je het Dank je allemaal wel. doet. En ik denk met mij een heleboel mensen. Dus dat vertrouwen mag je echt wel hebben in jezelf. Nou, dankjewel. Dankjewel voor het gesprek. Graag gedaan. I'm just a face in the crowd. You probably don't know me, as I don't stand